Hallo, ik ben Peter en we gaan Max de worm tekenen van Maaierpij. Hoe gaan we eraan beginnen? We gaan eerst een ovaaltje tekenen van boven aan het blad. Niet te laag tekenen, want er komt nog heel wat onder. Dan gaan we daar een beetje bepalen waar de ogen gaan zitten. We zijn een beetje aan de buitenkant van het ovaal. Teken twee kleine ovaaltjes. Zo. Geef ze ook al wenkbrauwtjes. En we geven ze ook al twee pupilletjes. En ook zijn mondje nog tekenen. Om wat te lachen natuurlijk. En dan teken je nog een soort bolletje. Dat is zijn wang. Zo. Natuurlijk heeft een worm ook een heel lang lichaam. We gaan eerst het midden een beetje bepalen. En bepalen hoe dat we hem gaan tekenen. Dus we tekenen eigenlijk gewoon onder het zijn gezicht. Een lijn, een kromme lijn. Zo bepalen we de richting van het lichaam. En nu gaan we dat lichaam echt uittekenen. We gaan eigenlijk twee lijnen tekenen, vertrekkend van zijn gezicht, die evenwijdig lopen met de eerste lijn die we getekend hebben. Nu hier gaat natuurlijk een knik komen. Dan gaan we dat doen. Hier stoppen we gewoon met de lijn. En hier tekenen we verder. Evenwijdig met de eerste lijn. En deze lijn kunnen we gewoon verder tekenen. Tot hier. Want hier gaat er natuurlijk weer een soort knik komen. Zo. Dan gaan we die bovenste lijn verder tekenen. Hier zat die knik, maar die komt dan hier terug. Zo. En hier stoppen we weer, want hier zit weer een hele scherpe bocht. En we gaan hier verder. Teken hier de andere lijn verder. En op laatst eindigen we met een krulletje. Zo. Dan tekenen we hier van boven. Zo band bij. En dan tekenen we op zijn lichaam nog wat streepjes. En dan gaan we Max ook nog een kleurtje geven. En dan gaan we eerst met roze zijn gezicht kleuren.
De eerste band staan we even over. Dan gaan we elk stukje verder. We slaan een halte eentje over. Dan pakken we een iets ander roos. Ik pak er nu rood voor. En we geven de rest van zijn lichaam een ander kleurtje. Zo, en dat wangetje komt een beetje rood. Zo, en dan pak ik nog even een zwart potloodje voor de pupilletjes. En Max de Worm is klaar. Tot de volgende keer!